Dit is Camille. Camille is een kind in een ontwikkelingsland en heeft dus weinig kansen. Camille heeft helemaal geen geld. Want geen geld betekent geen eten. En dus ook geen rommel. En geen rommel betekent geen prullenbakken meer. Dit is Jamie. Jamie is een prullenbak in een ontwikkelingsland. Jamie lijdt honger. Dat komt doordat de mensen in ontwikkelingslanden niet genoeg geld hebben om eten te kopen en kunnen dus ook geen restjes en troep weggooien. Kijk niet om, maar doneer aan Giro 555 en help prullenbakken zoals Jamie. Ik herhaal, kijk niet om, maar doneer Giro 555. Samen maken we Jamie weer vol.